Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat een geluidsfragment tot ongeloof leidt. Waar gaat het over? Minister van Financiën, Javier Silvania, en hoofd van de ontvanger, Alfonso Trona, hebben onlangs tijdens een vergadering een nogal uit de hand gelopen ruzie gehad. En er is een geluidsfragment van een deel van die ruzie op social media gekomen. Ja, daar wordt niemand vrolijk van. Het gaat erg grof tegen elkaar tekeer. Er worden verwijten gemaakt over corruptie, over de seksuele geaardheid van de minister. En dat leidt allemaal tot heel veel ongeloof in de samenleving, omdat mensen bijna niet kunnen voorstellen dat de top van de samenleving op die manier met elkaar discussieert. Wat zich nu gaat afspelen weten we niet, maar het geeft in ieder geval wel een inkijkje in hoe erg de ruzie uit de hand gelopen is. Vakbond verwerpt handelswijze en de APVO die heeft laten weten dat de minister van Financiën een verkeerde positie heeft aangenomen tegenover een ambtenaar, een verkeerde houding. Volgens de vakbond laat hij hiermee zien dat hij zijn machtspositie misbruikt. De vakbond wil dat er excuses komen van de minister, want zij vinden dat er een rectificatie moet komen van de manier waarop Silvania de ambtenaren behandelt. Volgens hem wordt Trona, hoofd van de ontvanger, vernederd door de minister. Slachtoffer is ex-honkballer. Dat gaat over die hele opmerkelijke situatie die in de nacht van woensdag op donderdag plaatsvond. Er werd rond 2 uur 's ochtends bij het CMC een auto geparkeerd. 2 van de inzittenden renden weg. In de auto bleef een man achter die zwaar gewond was. Er zijn zelfs verhalen dat hij op dat moment al was overleden. Maar in ieder geval werd een half uur na het parkeren van de auto de dood officieel geconstateerd. En de Extra die heeft er nu informatie over het slachtoffer. Het zou om een man gaan van ongeveer 23 jaar oud die honkbal speelde bij onder meer de Marchena Braves en deel uitmaakte van verschillende honkbalselecties. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog niet duidelijk. Het lijkt op een uit de hand gelopen ruzie die eindigt in een schietpartij. Maar we hebben de afgelopen periode op Curaçao verschillende schietpartijen gehad. Er is onderzoek gedaan in de omgeving van Brievengat, op de hoek van de Andres Berjoweg. En daar zouden ook sporen van het bewuste voertuig zijn aangetroffen. Het voertuig dat dus later bij het CMC werd achtergelaten. Ook worden de 2 mannen nog gezocht die de auto parkeerden en wegrenden. Kustwacht, helikopter, evacueert man van Klein Curaçao. Dat gebeurde gisterochtend. Toen heeft de kustwacht een evacuatie moeten uitvoeren. Een 61-jarige Amerikaanse toerist sprong van de boot, een charterboot, nabij Klein Curaçao om in de zee te duiken en raakte daarbij geblesseerd. De kustwacht stuurde direct de kustwachthelikopter naar Klein Curaçao om de man te evacueren. Vervolgens werd de man met de helikopter naar Hato gebracht, waar een ambulance op hem stond te wachten. Het is nog niet duidelijk hoe het met de man gaat, maar hij heeft meteen hulp gekregen. Staking bij SDKK. Gisteren moesten de werknemers van de gevangenis opnieuw hun ongenoegen laten blijken tegen het hoofd van HR. Op het moment dat de mevrouw zich buiten de SDKK-gevangenis meldde. Het personeel verliet zijn werkplek en ging naar buiten terwijl de vakbonden erbij werden geroepen. Het gaat om de vakbonden APVO, NAPB en Straf. In een verklaring aan de Extra gaf George Hernandez van de APVO aan dat leden van hun bond hadden gebeld om te melden dat de HR-chef weer aan het werk was. De SDKK constateerde de bonden dat de vrouw inderdaad aanwezig was en daarop liepen de mensen naar buiten. Dus ik had het goed moeten vertellen, de vrouw kwam in de gevangenis, waarna de werknemers naar buiten liepen en toen de vakbonden erbij haalden. Er is al lange tijd sprake van een gespannen situatie tussen de werknemers en het hoofd HR. En ze heeft uitzonderlijk verlof gekregen. En er is echter een rapport verschenen waaruit blijkt dat zij zou kunnen terugkeren naar haar functie. Maar daar zijn niet alle werknemers het mee eens. Lagune wordt schoongemaakt. De voorbereidingen voor het schoonmaken van de lagune bij Piscadera achter Aqualectra in Mundo Novo zijn in volle gang.
Het terrein waar eerder de generatoren van Aggreko stonden is al opgeruimd en er wordt nu zand gestort om een grote dam aan te leggen. Deze dam zal in tweeën worden verdeeld. De minister van VVRP, Charles Cooper, bevestigt dat binnenkort wordt begonnen met het baggeren van de lagune. Het slib zal in 2 bassins worden gestort om daar te drogen. Daarna zal het afgevoerd worden naar de stortplaats van Selicor of een andere nog aan te wijzen locatie. En dan waren er problemen met de techniek bij het vragenuurtje. Het gaat om de vragenuurtje van het parlement. Die moest gisteren plaatsvinden, maar kon niet doorgaan. Uit onderzoek blijkt dat de storing, de zware regenval, de donder en bliksem van 2 weken geleden hiervoor debet was. Bij het begin van de vergadering bleek dat het systeem niet werkte en daarom moest worden uitgesteld. Zoals u weet is het parlement bezig met het installeren van een eigen radiozender om te zorgen dat alles goed beluisterd kan worden wat er in het parlement wordt vergaderd. De technici die hebben gewerkt aan het probleem, maar de wifi-system was uitgevallen en hierdoor kon er gisteren dus geen uitzending plaatsvinden. We nemen even een break, we zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app no boti Banco di Caribe, turcosta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tur tem solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Op de luchthaven van Curaçao is gisteren een nieuwe glazen slurf geïnstalleerd. De pers kreeg een eerste blik op de nieuwe glazen passagiersslurf die door de Curaçao Airport wordt gebruikt. Het gaat om de eerste vervanging, bedoeld om passagiers een onvergetelijke ervaring te bieden tijdens hun passage. Op die manier zien ze meteen hoe mooi Curaçao is als ze hier aankomen. De nieuwe brug vervangt 2 bestaande bruggen en tegen 2027 zullen alle huidige boardingbruggen vernieuwd zijn volgens dit nieuwe model. Vanaf gisteren konden passagiers al gebruik maken van de nieuwe voorziening en KAP laat weten dat daarmee de luchthaven stapje voor stapje elke keer weer mooier en beter wordt. Het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning is begonnen met een project voor verkeersstellingen. Het gaat om het verkeer op de weg naar Bandawau, ook wel bekend als de weg naar Westpunt. Die metingen moeten tot een evaluatie van het verkeer leiden. Het is afgelopen zondag begonnen en duurt tot en met zondag 12 oktober. De gegevens worden verzameld over de verkeersintensiteit op deze weg. Er wordt gekeken naar het aantal voertuigen dat passeert en de trajecten. Dus of ze van de rotonde naar Zeegu richting Bandabau gaan of naar de luchthaven Hato, Juan Domingo of Punda. De verkeersintensiteit wordt per zone geregistreerd en in verband gebracht met woongebieden, werkgebieden, toeristische zones en belangrijke verkeersaders. Dan is de Pride van start gegaan. Gisteravond, donderdagavond, begon de Pride Walk bij het Rifford.
Er ging in een grote stoet gingen de deelnemers via de Emmabrug naar het Wilhelminaplein op Punda. En daar was eerder al het Rainbow Park en Concert gestart. Er waren verschillende optredens van drag queens, internationale DJ's en verschillende stands. Er was ook vuurwerk te zien en het is het begin van een paar dagen Gay Pride op Curaçao. Dat is dus donderdag begonnen en duurt nog een paar dagen. Voor het volledige programma kunt u naar Curaçao Pride op Facebook en Instagram. En dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want wereldwijd is er gedemonstreerd tegen de Israëlische onderschepping van een Gaza-konvooi. Ook in Colombia, in Bogota, werd gedemonstreerd en lieten mensen hun solidariteit tonen. Overal is, wat ik zei, overal in de wereld is fel geprotesteerd tegen de Israëlische onderschepping van het hulpconvooi en de behandeling van de mensen die op dat konvooi zaten. Van Europa tot Australië en Zuid-Amerika gingen mensen de straat op om het optreden te veroordelen. En er wordt nog veel over gesproken en het is vooral bijzonder om te zien hoeveel demonstraties wereldwijd hierover waren. Maar dus ook bij het dicht bij ons gelegen Colombia. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.